Hij is al Ja, is je aan het filmen? Kijk, dit noemen ze tegenwoordig de rooksorbet. Dat is ontstaan terwijl de crisis bezig was. Dan neem je een ijs. Daarna lik je gewoon... Wat zit erin dan? Ja? Wat is dat wat je nou aan het likken bent? Als je aan het likken bent. Lekker gewoon. Dat is gewoon die middelste. Hey, je mist er nog twee hoor. De middelste nog? Nee, die. Ja, die heb ik ook De niet. middelste nog. Dat is ook lekker hoor. Ja, maar zo zie ik niks. Zie je je lip? Ja, hoe moet ik dat dan filmen? Zo. Oh my god. Dat wil ik wel eens even zien. Er zit overal maar mijn kruidenboter. Oeh, Eli. Oeh, Eli. Ah, Eli. Zo, is een beetje misselijk. Hey,